Good girl fam, ik ben hier samen met Dionne. Hey! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. We hebben dit. Dit is niet normaal. Dit is normaal. Hetgeen, dit wil je in je leven. Dit wil iedereen in zijn leven. Nou, ik heb het altijd al gewild. Maar je hebt er nu toch één? Ik heb er nu één. Nou ja, hij gaat naar het goede doel. Oeh. Oh ja, oh. Wat gebeurt er? Ik val op mijn kruk. Zoals jullie weten is deze hele maand Kel Sam. Wat betekent dat we elke dag een video maken, mits jullie het aantal likes halen wat ik jullie opdraag. En vandaag is het aantal... Ja, weet het niet hè? Mm-hmm. Doe eens een gok. Wat denk je? Dag 7, Kel Samber. Doe het. Zeg iets. Gewoon gooi... 8000. Nee, 3500. Oh. We gaan iets fantastisch leuks doen. Ik ben zo benieuwd. Het leven is nog nooit zo leuk geweest als vandaag. We gaan vandaag iets leuks doen. Namelijk... Ik dacht, wat kan ik nou met Dionne doen? Nou, ik had eigenlijk geen idee, want ja, ik heb al 30 ideeën bedacht. Dus het 31ste idee was best wel fucking moeilijk. Maar ik heb alsnog iets bedacht wat gewoon grappig is. Dus ja. We got this. We gaan een soort Q&A doen, maar niet zomaar een Q&A. Namelijk, ik heb deze Instagram gepost, geplaatst, gedaan. Waar ik zeg, jeetje, ik kan niet eens meer praten, joh. Lukt het? Ik kan niet eens meer praten. Kom door Dolly. Oké, Dionne, een vraag. Dit is nog niet voor het echie. Nee, het is nog niet voor het echie. We doen gewoon alsof. Piet-Jan Klaas vraagt, hoezo bouw je een muur met kak. En dan moet Dionne dus raden of het echt iemand, of echt Piet-Jan Klaas, gesteld is. Of niet. En als je het goede antwoord hebt, dus jij zegt bijvoorbeeld ja, het is een echte vraag en het is zo, of je zegt het is geen echte vraag en, het is, en ik heb het verzonnen, dan hoef je hem niet per se te beantwoorden. Oké. Okay. Dionne. Mm-hmm. Of moet ik zeggen Onnedie? Dionne. Dionne. Aapje Brenda zegt... Wat lach je? Ik geloof het nu al niet. Aapje Brenda... Aapje Brenda vraagt, Trump zijn of een regenworm zijn? Dit heb je zelf verzonnen. Nee, het is echt, het nee! Staat echt. Het is echt iemand die heet Aapje Brenda. Trump zijn of shit, het is gewoon een echte vraag. Oké, nou moet ik hem stellen. Ja, nou, net alsof dit heel erg spannend is. Nou, ik denk een regenworm, want weet je, een regenworm glibbert lekker door de grond. En... Zo, en dat daar hou je van. Lekker glibberen. Ja, weet je, lekker, ik zou niet Trump willen zijn. Al is het alleen maar om alle haat en zo en alle verantwoordelijkheid. Hallo, misschien is, als je een regenworm... En omdat hij gewoon vreselijk haar heeft. Maar misschien als je een regenworm bent, word je wel de Trump van de regenwormen. Nou, precies. Dan kun je nog altijd de Trump van de regenworm. Ja, maar dat is dubbel kut. Ja, dat is, want dan, ja. Dan ben je en gehaat en heb je een kutkapsel. En dan ben je een worm. Wel snel dood. Ja, oké. Dus dat scheelt. Wel snel gestorven. Oké, jij bent aan de beurt. Anne Molenaar zegt... Is dit een originele vraag? Sowieso echt. Ik kan het niet! Je deed niet eens je best, je lap. Mari VD, lage streepje, vraagt... Waarom liggen de wokkels op de grond? Dit is een verzonnen. Ja, dat was... Kut! Ah. Hoezo? Hoezo wist je zo meteen dat het verzonnen was? Ja, ik weet het niet. Ik had zo'n gevoel. Ik vind het ook echt iets voor jou om op dit moment aan wokkels te denken. Want je hebt net nog gezegd dat je honger had. Ja, oké. Gino Zoetje vraagt, liever dik en arm of slank en rijk? Dat heb je niet verzonnen. Ik heb het verzonnen. Ah! Nee! Woe! Liever dik en rijk dan slank en arm. Dik en rijk. Ja? Dik zijn ze helemaal niet erg. It's Romee vraagt. Heel hard met je vinger tussen de deur komen of met een spijker tussen de tenen heel hard tegen de muur schoppen. Dat staat er echt? Dat weet ik niet. Dit staat er echt. Dat is de grote vraag. Dat staat er echt. Waarom denk je dat? Ja, ik weet niet. Ik heb een keertje die Instagram naam gezien. Echt? Ja. Ja, kak! Staat er ook gewoon. Laagstreepje Manon van Loon. Je eigen wassen met bier of met stroop, Miley. Wat? Je eigen? Herhaal het nog eens een keer. Je eigen wassen met bier of met stroop. Ja, wat is dit nou weer voor sukkie? Smiley. Je spreekt niet eens woorden uit. Je eigen wassen met bier of met stroop. Je eigen was? Je eigen wassen. Je eigen wassen met bier of met stroop. Ja. Ik zeg dat je dit verzint. Het staat er echt. Godverdomme, kan dit? Ik moet wel antwoord geven op de vraag. Ja. Met siroop of met wat? Met stroop of met bier? Stroop. Nee, met bier, man. Nee, ik ben gewoon benieuwd hoe dat voelt met stroop. Ja, maar dan moet je altijd... Stel dat je hele leven moet wassen met bier of met nee, stroop. Maar je hele leven, dat is anders. Okay. Ik wil gewoon één keer voelen hoe het is, om zo'n stroop zo... Oké, ik snap dat wel, maar je krijgt het nooit meer weg, man. Ik ga even een tactiek bedenken. Ja, ondertussen kijk ik wel even naar mezelf. Sammy Bitsje vraagt... Kelvin, je moet met Dionne en je ma een trio doen. En als je het niet doet, gaat het uit met Nina. Ik vind het te ziek voor woorden als je dit zelf verzint. Maar volgens mij heb je dit zelf verzonnen. Staat er echt? Yes! Hey! Dolly is blij. Dolly is blij. Because Dolly is going home with me. Staat er serieus. Sammy, ja, bezitje. 0182. Kelvin, je moet met Dionne en je ma een trio doen. En als je het niet uit... Het is alleen wel een vraag voor jou en niet voor mij. Ja, precies. Oké, okay, laat hem omdraaien. Oké. Je moet een trio doen. Met mijn vader en... Met mij. Ja. En
anders gaat het uit met je vriend. Ja, nee, ja, ik zou niet... ik zou echt no way dat ik die trio doe. Dan ben ik getraumatiseerd for life. Nee, maar je moet... Oké, dus dat zou je niet doen. Dus dan is het nee, uit. Nee, okay, sorry. Noël Weiland. Wie van jullie zou eerder een moord plegen? Je liegt. Maar nee, het is niet gelogen. Stond het er echt? Noël Weiland, wie van jullie zou eerder een moord plegen? Ja, ik dacht, ik keek recht in je ogen. Toen dacht ik... Wat een dode blik. Ja, nou die heb ik al vaker. Dan kan ik ook niks doen. Nou, dan is de vraag, wie van ons zou het eerst een moord plegen? Ik denk, ik ken je niet zo heel goed. Kijk, op basis van je uiterlijk zouden mensen denken... Wow, tatoeages, boeien, maken mensen dood. Maar ik zou best wel iemand kunnen vermoorden. Ik ook wel. Ja. Maar dan XXXX vraagt... Wel eens met iemand gezoend van het eigen geslacht? Vraagteken. Dit is verzonnen. Nee, kan staan. Yes! Yeah! XXX, ja, dat is sowieso verzonnen. Ze staat echt. XXXX. Wel eens met... Dat kan niet anders. Welkom bij RTL Boulevard. Nou, ik wel. Ja, ja, best wel ja, vaak. He? Gewoon op een reguliere basis? Nou, niet meer. Niet meer. Ik ben een soort van bezet. En vind je het prettiger dan met een man? Over het algemeen. Ligt natuurlijk aan de vrouw. Nee. Niet. Nee, is het dan slechter? Ook echt niet. Het is gewoon een beetje het is gewoon hetzelfde, maar dan geen stoppels? Nee, ik... Nee, ja, maar ja. Nee, ja. Hoe vaak ga je nog nee ja zeggen? Niet. Oké. Okay. Hey. Nou, mocht je afvragen, ik heb nog nooit met een man gezoend. Nee, dat dacht ik al. Wel eens gekust, maar nooit gezoend. Kusjes geven. Kusjes geven. Weet je eens hoeveel het staat. Maar laten we ervan uitgaan dat, het... dat we... Dat, dat degene... Dat ik voorsta. Dat jij voorstaat. Als je nu één goed hebt, fuck de puntentelling. Als Dionne nu één goed heeft, want ik heb te veel honger. Als Dionne nu één goed heeft, dan moet ik de volgende ook goed hebben. Oké. Okay. Nee, als ik het nu goed heb, dan moet jij... Nou, fuck it. Ik beslis wel wanneer je hem hebt gehoord. Ja, oké. Okay. Bring it up, bring it up. Als je de video trouwens nog niet geliked hebt, doe het even. Want we hebben 3500 likes nodig, anders komt er morgen een nieuwe video. Ik vind het prima, maar dan heb ik zeg maar 24 video's voor niks gemaakt. Dus ja, breng maar even iets leuks. Breng maar even iets leuks. Doe maar. Dionne, als je deze goed hebt... Nou, als ik deze goed raad, heb ik nog een kans. Als ik fout raad, dan ben ik de officiële verliezer. Nee, nee. Als ik deze goed heb, dan moet jij de volgende ook goed hebben. En dan heb je gewonnen. Zo werkt. Oké. Okay. Anna Vrouwkiertje. Vraag, ga naar buiten en roep kaart, ik moet poepen. Deze vraag is gewoon een opdracht. En je hebt het staat er. Ja, Vrouwkiertje. Ja, Vrouwkiertje. Dat verzin je toch niet? Als je Vrouwkiertje had verzonnen, dan vond je echt de beste ooit. Deze was echt zo dom. Ja. Maar ik heb zo'n honger. Ik wil er gewoon even... Ik denk, ja, laat maar. Kijk, als je deze goed hebt, dan heb je gewonnen. Oké. Okay. Ja? Ja. Dit is, echt, dit is niet de vraag, maar dit is echt een stomme vraag. Als je ooit van geslacht mocht veranderen voor een dag, wat zou je dan doen? Ja, wat zou... Je hebt letterlijk maar één optie. Ik zou serieus alles met mijn piemel om willen slaan. Gewoon, ik zou zeg maar allemaal van die flesjes zo op een rij neerzetten. Zou ik zo... Zeg maar. Ja. Waarom? Gewoon. Dat is gewoon raar. Dat heeft nog nooit een man gedaan. Oké, waarschijnlijk wel. Maar het is niet dat... Het is een soort xylofoon. Maar dan met je piemel. Ja, tuurlijk. En jij? Wat ik zou doen als ik een vrouw was? Alle mannen zeggen, oh, naar mezelf kijken. Maar dat zou ik echt niet doen. Dat is een beetje, dat denk ik, zou ik wel even doen. Nee, elke man zegt wat anders. Nou, ik zou gewoon heel graag seks willen hebben met een man. Ja, zodat ik weet hoe het voelt. Ja, ik zou zodat ik weet hoe ik een vrouw moet bevelen. Ja, ik zou dus andersom doen. Ik zou dus weer... Annick Bouwman vraagt, is kaat met augurk lekker? Dit is verzonnen. Kak. Kaat. Kaat met een D. Dan heb je denk ik gewonnen. Ja, we weten het niet. Nee, als ik nu goed raad, dan heb ik gewonnen. Okay. Fuck it. We zijn al zo lang bezig, mensen. Het is onmogelijk om 5 punten te halen met dit spel. Dus we hebben nu een... Het is een golden round. Degene die nu iets goed heeft, heeft gewoon gewonnen. Klaar. Ik ga er vol voor. Dionne, Dionne. Kusje. Punt. Esra, naar streepje, vraagt... Waarom heb je een Himalaya-gebergte op je hoofd? Ik zeg dat je dit hebt verzonnen. Ah! Heb je het verzonnen? Hey! Weet je, ik zag ergens het woord Himalaya voorbij komen en toen dacht ik, ik ga dit gewoon. Yo, what up? Hey, ik dacht serieus aan het begin van de video dat jij helemaal gewoon hard ging inmaken. Maar ik heb je ook echt wel, ik heb het goed gedaan. Ja, oké, maar ik denk dat we ongeveer een gelijk spel staan, maar ik heb gewonnen, want het duurt gewoon veel te lang en we willen eten. Ja, we willen echt vreten. Lieve mensen, bedankt voor het kijken. Vergeet deze video niet te liken, want anders hebben we morgen een nieuwe video. Abonneer ook even op Dionne en check de video die we samen hebben gemaakt. Dan zie ik jullie de volgende keer weer. Ik ga ooit uit de kleren, maar niet vandaag. Doei! Joe! Doei! Nee. Hey.